Het is nog een paar weken winter. Er wordt zelfs weer sneeuw verwacht. Dus ik wil even iets zeggen over het voeren van vogels. Daar zijn wij in Nederland gek op. Tuinvogels, eenden, duiven, ganzen, alles wat overvliegt. We smijten nog net geen krentenbollen naar de traumaheli. En vooral bij tuinvogels worden we helemaal gek. Check dit. Pindamannetjes. Ik bedoel, lijkt me leuk om te maken, maar wel een beetje wreed om ze zo op te hangen, toch? Ik weet niet wat ze hebben gedaan, die mannetjes, maar dit verdient niemand. Of hier, dit maken mensen ook. Een fucking bruidstaart van frituurvet. Waarom zou je dit doen? Dit is toch puur voor jezelf? Die heggemussen, die gaan echt niet zeggen van... oh, het ziet er weer prachtig uit, Annette. Bijna zonde om op te eten. Maar echt, mensen zijn het hele jaar door in de weer... met voedersilo's en potten pindakaas... of ze tieven elke dag een half tijgerwit in de eendenvijver. Omdat we denken dat dit goed is voor die beesten. Maar dat is het niet. Een paar redenen. Reden reden 1. Ze hebben genoeg te eten. Echt waar. Neem de eendjes. Die hoef je niet bij te voeren. Ook in de winter kunnen ze genoeg voedsel vinden. En ze bouwen zelf al een reserve op voor de winter... waar ze ook op kunnen interen. En brood verstoort juist dat natuurlijke ritme. En je gaat een beer toch ook niet uit zijn winterslaap halen? Hier, wakker worden, tosti. Hier. Hetzelfde geldt voor tuinvogels. Winters worden steeds zachter, waardoor vogels makkelijker hun eigen voedsel kunnen vinden. Echt, alleen als het een paar dagen achter elkaar vriest... zou je, zoals begin dit jaar, zou je de vogels een handje kunnen helpen. Verder redden ze zichzelf wel. Maar volgens deze mensen kan het buffet het hele jaar open. Vogels mag je het hele jaar door voeren. Het hele jaar rond kun je de vogels in jouw tuin bijvoeren. Vroeger dacht men dat je vogels alleen in de winter moest voeren. Maar vogels voeren mag eigenlijk het hele jaar door. Ja, volgens het tuincentrum Welkoop kan het absoluut geen kwaad... om het hele jaar door vogelvoer te kopen. Dat blijkt uit onderzoek van tuincentrum Welkoop. Nou, volgende punt. We voeren die vogels ongezonde troep. Er zijn bijvoorbeeld nog steeds mensen die met de halve bakken Bart naar het park toe gaan. Kijk hier, die eenden die vreten nog sneller dan een stoonde puber in de groeispurt. Maar wat je op deze beelden niet ziet... is dat die beesten hierna ongeveer uit elkaar ploffen van ellende. Wat er gaat gebeuren is dat eenden eigenlijk een soort obesitas gaan krijgen. Ze krijgen niet alleen, worden ze dikker, ze worden ongezonder, minder fit. Daar ligt een dode eend. Ja, daar heb je het al. Maar voor eenden is brood echt ongezond. Er zitten te veel koolhydraten in en het is veel te zout... waardoor veel stadseenden stevig overgewicht hebben. En je kunt beter met je kleinkind een paar spuiten Ozempic in die vijver gaan smijten. En mede daarom is het voeren van eenden in sommige steden al verboden. Bijvoorbeeld in Leiden, Amsterdam en Rotterdam. En dat is natuurlijk een hele verandering, maar dit is Nederland... dus er was een overgangsregeling. Het voederverbod gaat dus in per 1 juli... Nou krijgen de mensen dan wel 2 maanden een beetje de tijd om aan het hele voerverbod te gaan wennen, want het is nogal wat. Oh, Nederland. Het simpelste verbod ooit en zelfs dan komt de gemeente ons tegemoet. Want die mensen hebben dat brood al gekocht, hè? Ja. Maar goed, nu is iedereen eraan gewend. En dus even kijken in Amsterdam. Wordt dat verbod een beetje nageleefd? Ja, meneer, heb je ooit eenden gevoerd? Jazeker. Ja, wie niet? Ik heb ze net nog gevoerd. Maar het schijnt dus heel slecht te zijn voor de eenden. Dat meen je niet. Ik doe mijn hele leven al eendjes voeren, maar ik zie ze nog steeds rondlopen, hoor. Ja, maar dat jij in je eentje niet de hele soort hebt uitgeroeid... dat wil niet zeggen dat jij goed bezig bent. Oké, ook het voer dat we tuinvogels geven is vaak niet gezond... want een tijdje geleden bleek dat er in heel veel vogelvoer pesticiden zitten... die schadelijk kunnen zijn voor tuinvogels. Het zijn vooral de chronische effecten. Dus op lange termijn kunnen effecten zijn op vruchtbaarheid, op gedrag... op neurologische afwijkingen. Ja, en dan denk je nou en? Huh? Krijg je een pimpelmees die denkt dat hij een reiger is. Hoe erg is dat? Aan de kant, ik ben huge! Ik scheid op je auto, motherfucker! Rustig, pimpelmees. Maar die effecten zijn wel echt serieus. Een groot deel van het onderzochte voer bevatte een middel dat slecht is voor de voortplanting... en een ander middel dat mogelijk zelfs kankerverwekkend is. Ik vond vogelgriep al een zielig woord. Maar er is dus ook vogelkanker. 3FM, kom maar op met je glazen vogelhuis. Ik wil doneren. De DJ's eten een week lang alleen maar wormen. Oké, waar het ook vaak misgaat is hoe we de vogels voeren. Bijvoorbeeld met voeren in van die netjes. Voor vogels zijn die super gevaarlijk. Hier, moet je kijken, hier.
Dat arme beest zit helemaal vast. Alsof je lekker uit eten gaat, maar dan blijf je de rest van je leven vastzitten aan de sticky toffee pudding. Dat is toch zielig? En nog een reden om zo snel mogelijk met dit voeren te stoppen: besmettingsgevaar. Veel mensen die hangen zo'n voedersilo op. En wij mensen hebben een beetje met elkaar afgesproken dat als wij gaan eten, dat we dan ons eigen bord pakken. Maar die vogels die zitten gewoon de hele dag met z'n allen uit hetzelfde silootje te lebberen. En dat heeft soms echt vernietigende gevolgen. Hier, check. Dit soort voederplaatsen zijn vooral voor groenlingen een slagveld. Onder groenlingen waart namelijk het geel rond. Een dodelijke parasitaire infectie. In het Verenigd Koninkrijk is de populatie groenlingen door het geel in 10 jaar tijd met 2/3 gedaald. Dat is ook sneu, toch? Dan ben je een groenling, sterf je aan het geel. Beetje alsof een Rotterdammer de ziekte van Mokum krijgt. Ja, die jongen is alleen maar aan het lullen. Hij poetst niet meer, hoor. Nee. Nou, die voedertafels die zijn dus één grote besmettingshaard. En ja, je kunt het wel een keer schoonmaken, maar dat is ook een gedoe, jongen. Hier, dit zegt een ecoloog. Als je de voedertafel eens in de 5 dagen met kokend water schoonmaakt, dan verlaag je de risico's aanzienlijk. Nou, klinkt al als heel veel werk, maar even verderop zegt een dierenarts dit: spoelen met kokend water is niet genoeg. Was de voederplaats met warm zeepwater en spoel het uit met 10% bleekoplossing. Ja, en dan het snaveltje van de koolmees nog even poetsen met een desinfecterende gel. En hem laten gorgelen met mondwater. Oh ja, en voor het slapen gaan nog even een gezichtsmaskertje. Vindt hij heerlijk. Dat is echt waar, hè? Hier, puttertjes hebben zelfs altijd een gezichtsmaskertje op. Oké, en stel, je doet alles goed. Je hebt je hele tuin ontsmet met chloor en kokend water. Dan komen we bij punt 5, ongedierte. We luisteren even naar een ongediertebestrijder. Vogels voederen is een van de slechtste dingen die je kan doen als je ratten wil voorkomen. Dan kom je in de achtertuin en dan hebben ze de vogelnetjes hangen voor de vogeltjes, de mezenbolletjes. En dan ga je een voedingsbron voor de ratten creëren. En dat is wat heel veel mensen niet weten. Die zien alleen die vogeltjes overdag mooi vliegen. Maar als het donker wordt, komen de ratten aan en vreten die de rest op. Dan ben je de rat aan het voeren. Ja, dus je ballen worden opgegeten door de ratten. Zo leuk voor de mensen die net zijn ingeschakeld. Nee, wij hebben het over vogels. Als je vogels voert, ben je dus vooral de ratten aan het voeren. En wij vinden ratten al eng, maar kun je nagaan hoe eng het is als zo'n rat 2 keer zo groot is als jij. Hier, kijk, hier zit een rat op de vogelvoederplank. Komt er een koolmeesje aan. Hier, kijk. Ah, die schrikt zich helemaal de tering. En tuurlijk, je kunt enorm je best doen om niet de ratten te voeren, maar daar heb je wel echt een dagtaak aan. Wat je wil is wel de vogels voeren, maar niet de ratten en de muizen. Dus als je gewoon rond 1 uur of 3, dan begint het al een beetje te schemeren, dan hebben die vogels al lang een buikje vol, dat nou even weghaalt en veegt dat laatste restje nou even van de vloer af, dan hebben ratten en muizen s'avonds niks te eten. En dan bied je toch gewoon de volgende ochtend om 9 uur, bied je dat gewoon weer aan. Ja, en dan om 12 uur even netjes vragen of het allemaal gesmaakt heeft. En of de heren staartmeester nog iets willen gebruiken of dat ze wel even oké zijn zo. En ik snap helemaal dat je het zonde vindt om brood in de vuilnisbak te gooien. Er zijn zelfs mensen die van hun geloof geen brood mogen weggooien. Maar aan de eendjes geven is dus geen goed alternatief. In Amsterdam deden ze een onderzoek en daaruit bleek dat per plek waar mensen eenden voeren genoeg eten bleef liggen om 150 ratten te voeren. Maar ja, ga je mee met oma de ratten voeren? Dat klinkt gewoon wat minder gezellig. Goed, nou, volgens mij zijn dit genoeg redenen om te kappen met vogels voeren. En misschien zeg je nu, maar ik heb die vetbollen besteld in de webshop van de Vogelbescherming. Die zullen toch godverdomme wel weten wat goed is voor vogels? Nou, de Vogelbescherming zegt dat voeren met mate mag. En waarom? Nou, omdat het een laagdrempelige vorm van natuurbeleving is. En omdat het bijdraagt aan de populariteit van vogels. Dus zij zeggen eigenlijk, we keuren het vooral goed omdat we willen dat mensen vogels leuk gaan vinden. Maar ik haal hier echt niet uit dat het verder heel belangrijk is om ze te voeren. Wat echt veel belangrijker is, zegt ook de Vogelbescherming, zorg voor een vogelvriendelijke tuin met inheemse biologische planten, struiken en bomen. Precies. Ik bedoel, je kunt wel heel lief een vogelhuisje in je tuin ophangen, zodat er misschien een keer een leuke appelvink op bezoek komt. Maar ik weet niet of dat gaat lukken als de rest van je tuin er zo uitziet. Daar gaat toch geen vogel heen? Ik bedoel, als iemand een poffertjeskraam begint in Irak, ga ik niet opeens op vakantie naar Irak. Als je vogels echt een plezier wil doen, dan moet je gewoon alle tegels eruit halen en wat planten erin zetten. Dus, nog even op een rijtje. Er is in principe genoeg te eten voor alle vogeltjes en eendjes. Het voer dat we ze geven is vaak ongezond. Soms zitten er zelfs pesticiden in. Die netjes zijn gevaarlijk. Vogels geven elkaar allemaal ziektes door. En uiteindelijk ben je vooral de ratten aan het voeren. Dus als je echt zo nodig een taart van frituurvet wil bakken, Annette, doe dat dan lekker voor jezelf. En nog één ding.
En als je nu denkt, wat moet ik dan met die 20 vetbollen die ik nog in de schuur heb liggen? Tip van mij, ze zijn gewoon heerlijk. Wow.